Die nederzetting het vlugs vooruit gegaan. En als de halfwegstatie op die rijkhandelsroute naar die oosten, het die kaap in belangrijkheid steeds toegeneemd. Die Hollands-Oost-Indische Compagnie was net zo bedrijvig als ooit. En Van Riebeek's eerste fort was reeds vervangen door een stevige clubvesting met die naam van Kasteel de Goede Hoop. Voortbouwende op die grondslag die door Van Riebeek geleid, het is zijn aandacht naar die onbekende binnenland gewend en die kopermijnen van de Makwalands ontdekt. Op een van zijn ontdekkingsreizen heeft hij hier die wilde, vruchtbare vallei binnengegaan. Dit was, zoals overal in die Afrika van die dag, die schuilplek van gevaarlijke dieren en slangen. Maar van der Stelle die droom gekoesterd dat hier die vallei tot een geschikte woonplek voor witmensen gemaakt kon worden. Wat tussen zijn ruwe bergen een Rijnland van die zuiden zou opbouwen. Van der Stelle droom het waarheid geworden. Door zijn geestdrift bezield en die kolonisten prachtige eikenlanen en wingerden geplant en voor hunzelf sierlijke wonings gebouwd. Onder zijn beschaafde en krachtdadige leiding en die kaap zo vinnig ontwikkeld dat het niet langer alleen een verversingsstatie voor schepen was niet, maar een bloeiende en vooruitstrevende kolonie. Zijn eigen woning, Constantia, had hij achter Duivelskop in een prachtige omgeving aan die helling van Tafelberg gebouwd. Alles wat hij geschept heeft, draagt die stempel van een hoge cultuur. En nergens heeft hij 20 jaar van zijn gouverneurschap schoner vruchten gedragen of een meer blijvende herinnering nagelaten niet, als in die dorpie wat hij in die wilde vallei aangeleid. En wat tot zijn eer genoemd is, Stellenbosch. En in latere jaren heeft hij altijd uitgezien naar zijn jaarlijkse bezoek in die lieflijke vallei, om die kermisfeest bij te wonen waar die inwoners van die dorpie ter ere van zijn geboortedag gevierd hebben. Landros en Heemraden tevoorschijn gekomen om een gouverneur te begroeten en om naar die feest aan die rand van die dorpje te begeleiden. Belangrijke nummer in die feestelijkheden was die schiet naar houtpapegaai, waar de jongburgers hun vaardigheid met die snaphaangeweer kon doen.
was die leven in die Kaap, terwijl in Europa die volken door oorlogen teister is. In Frankrijk het bloedige geloofsvervolgens losgebreek en baie hugenoten, behorende tot die edelste burgers van die land, het ballingskap verkies en naar Holland en Engeland gevlucht, liever als om alle beginsels prijs te geven. Een aantal van hier die vluchtelingen het naar die Kaap verhuisd en uit Hulle en die vroege Hollandse kolonisten is geboren die heldhaftige natie van voortrekkerboeren, wat bestemd was om die voorhoede van die beschaving en die hinterland van Zuid-Afrika te worden. Terwijl die Hollanders en die Hugenoten die Kaap bewerken beschaafd en die binnenland bij woeste wildheid bewaard. In die middelstreken en langs die zee op was die land door zwartstammen bezet. Hulle was landbouwers en het in netjese grashutten geboord. En daar die dagen hadden nog vreedzaam geleven. Die Zulu-natie het om nog niet verheft. Twee van der Stelt het van die Kaap een ware paradijs gemaakt. En vandaag nog, als een mens door die prachtige woningswandel wat door die meer gevoede burgers van hulle dagen gebouwd is, voel je die bekoring van een fijne cultuur. Die wijnbedrijf het floreert, terwijl die warme zon en die vruchtbare aarde jaar voor jaar een rijk oes van druiven voortgebrengen, wat door die slaven ingezameld is. Die slaven was niet die arme ongelukkige schepsels waarvoor hulle dikwijls uitgemaakt is niet. Baie van hulle was gehecht aan hulle bazen en hulle onbekommerde natuur het uiting gevind in hulle liedjes en muziek. Hey, wat in de leven? Maar in die einde van Willem-Adriaan van der Stelse tijdperk het het in die kolonie van onrust gegist. Te wijten aan die speculaties van beambtes van die compagnie, zodat die glans van die jongeren van der Stelse werk ergens verdonker is door die uittocht van baie Hollandse en Hugenoten families. Een beweging wat beschouwd kan worden als die begin van die groot uitbreiding naar die noorden.